Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De skelter. Pier en Marieke hebben op Rommelmerk een oude skelter kocht. Ze hebben meegenomen naar het parkje. Daar kun ze er lekker mooi omrieden, over de paadjes en over de heuvels. We zullen hem even goed uittesten. Ik vind het stuurs akelig. Nevens mij is het stikken. Oh, valt wel daar. Gewoon goed vasthouden. Zullen we even van die heuvel af? Gindo is maar. Dat je het hoort, jong. Help even te truwen. Oors kom ik er net bij op. Wil mij traapje, hè? Ik ben dik hoor. Let op. Daar gaan we. Olé! Machtig, jong. Hast het schoon? Hast er een fever daar? Zonder te traapjen. Nou, kom hier even. Hij mag weer naar boven. Ik weet niet of ik dit wel zo leuk vind. Net leuk. Dit heerlijk, man. Hoe sneert het waan en een gong dat krijst. Hoe is alleen maar te sturen. Oors kiest op een kop de plomp in. Kom op. Ga maar zitten. Ja, maar... Ik jou die wel een trouw mee. 1, 2, hartstikke idee! Help, Pier! Het stuur! Dat zit los! Ah! Marieke is bij de skelter en al de grutte fever in doet kopke onder. Roestend komt ze weer boppen. Het losse stuur nog in de hoorn. Hast die serie in? Nee, maar het stomme stuur! Ik zei het om zo! Het rottig dunne ding zit los! Naast nou zin! Jongen, ik ben dweil! Hast een kikkend in dier. Kwaak! Ja, leid je maar! Kwaak! Dat kent er echt nog wel bij. Krammelen, dat stonkt echt nog. Nou, dat valt wel wat daar. Ja, dat was voor ons sissen. Dat zei het van dat stomme stoer ik. Nou, haast het zoen, springen er zelfs maar in. Ik haal jullie rottige skelter er net uit. Goed, maar dan doe ik de klein wel uit. Lekker makkelijk. Wat moet ik nou? Ga nou maar naar hoe ze hem skinnen klein. Best. Ik red me wel. Marieke stampt van Lilkes naar huis. Pier wordt het intussen al in de onderbroek in de fever om. Het valt hem net ta om de skelter weer bij de wal op te krijgen. Als Marieke en jaloere letter weer weerom komt, skin en verkleid, is het zin alweer wat beter. Ze maakt leidje als ze Pier nog in de onderbroek omverrotten sjocht. Hij had de skelter krek weer op bedroegen en hij besjocht de skeer. Hé, wat droekst lekker. Hoe is het aas net met de douchen? Is zo bed. Haha, leuk hè? Maar wist dat wij doggen? Ja? Nog een keer van de heuvel af. Nou, toe. Nee, we brengen hem naar Douwe. Douwe? Ja, Douwe de Vries, wist wel? Die oud garageman. Die is altijd ontknutselend, zei Rommers. En om het vinden, misschien wil hij de skelter wel voor ons oplaapje. Dan hebben wij weer een goeie. Ik vind niet meer onder ding. Mijn pad, gooi ze maar in de fever. Nee, toch niet zo flauw nou. Kom mee, we brengen hem naar Douwe. Douwe spaant bij de oud garage om als Pier en Marieke de stikkende skelter er brengen. Wat hebben we daar? Pier en Marieke verrempel. Wat nou? Is er stikken? Ja, het stuur zit los en hij is via direct wat brak. Ik zie het. Ja, het beste er al. Ja, en nou toch mij. Misschien willen Joden wel even naar Sjen. Ja, weet wel, maar ja, van Sjen alleen wordt er net beter vanzelf. Misschien kan ik direct nog wel wat aan de waan. Ja, dan krijg een putje voor mij. Ja? Wil je dat waan? Is die skelter van je beiden? Ja. Maar daar kan maar in je op zitten. Net zo handig hoor. Vind je het goed als ik er een twaarzitter van meidje? Ik ga nog wel naar het trekkerszadel lezen. Als ik dat er nou eens onlasje, wat zou je hem daarvan zeggen? Prachtig.
Als dat kind? Alles kan. Ja, ik ben al blij dat ik wat een man. Laat hem je maar blijven. Dan maak ik er wel wat moois van. Wat moois. Ja, wat bijzonders. Weet je, ik ga nou een motor lezen. Een elektromotor, dat werkt op zonne-energie. Dat is net zo groot. Ik ken de oorzaak niet, maar ik bedenk nou in een soort ik op een skelter passen. En dan? Ik zou het wel eens beschermd willen als experiment. Dan hebben wij een skelter met een motor? Dat zou kennen. Als je het leuk vindt. Machtig! Oh, douwe, wanneer is het klaar? Ik zet mijn best, man. Nou, kom maar met je maar even te zien. Ik denk dat ik dan al een heel eind ben. Wauw, yes!